Goedemorgen, Mathieu. Goedemorgen. Goedemiddag zijn we Mathieu. inmiddels, ja. Ik zou eigenlijk willen beginnen te vragen, kan je je ogen sluiten? Stel je voor dat je op het water drijft met je surfplank. En er komt die perfecte golf voorbij. Beschrijf het gevoel als je die perfecte golf pakt. Daar zit dat is een soort adrenaline. Dit is het moment dat het moet gebeuren. Dit is het moment dat je in één keer die kracht in je... Die kracht van de natuur voelt. Die je voortstuwt. Die je een zetje geeft. Die golf die je verrast. Die toch niet helemaal zo is als dat je gedacht had. En dat je op dat moment daarmee omgaat. Schitterend. En nou pak ik toch even een helikopter en ik laat je landen hier op het midden van de campus in de TU Delft. Zijn er momenten dat je datzelfde geluksgevoel raakt? Tijdens je werk aan de TU? Ik weet het niet. Ik denk dat wel iets anders is. Omdat mijn werk aan de TU toch wel iets is van de mind, zeg maar. Dat is iets wat je vaak iets berekender doet. Ik denk dat hetgene wat het nog het dichtste bij komt, is als je iemand spreekt of een e-mail krijgt van een student of zo, die met iets heel verrassends is gekomen. Dat je... in alle eerlijkheid hebben we soms opdrachten waar we eigenlijk vaak zelf ook niet weten wat eruit gaat komen. Dat is onderzoek. En dat proberen we ook met studenten te doen. En dan als dan die studenten terugkomen met iets waarvan je denkt van... Wow, had ik niet verwacht dat we deze weg op zouden gaan. En dat is eigenlijk best wel leuk. Dat is ook zo'n moment dat je denkt dat je verrast. Waar je een soort ja, waar je ook merkt dat die stofjes in je lichaam vrijkomen. Je krijgt er energie van, zeg maar. Hoe intensief is jouw werk? Ik denk dat bij tijd en wijle wel intensief is. Omdat het is voor ons niet zo dat het werk vaak ophoudt op een bepaalde tijd. Tenminste, voor mij is dat moeilijk. Op een gegeven moment stop je ermee, maar dingen blijven toch in je hoofd nog doorgaan. En je werkt met een groep mensen en die blijven je e-mails sturen. Of die sturen je meer e-mails dan dat je op een dag kan beantwoorden. Of die stellen je meer vragen dan dat je op een dag of een week of een maand kunt beantwoorden. Dus dat maakt het denk ik even intensief. Dat het soms moeilijk is om niet aan alles te kunnen voldoen of zo. Om aan het eind van de dag de computer uit te zetten en toch te denken van ik heb een goede dag gehad. Terwijl je weet dat er nog legio aan vragen of legio aan dingen zijn waar je niet aan toe bent gekomen. Is er een spanning tussen het uitdagen van je collega's, studenten, PhD's om je heen aan de ene kant en hun welzijn? Ik twijfel een beetje. Omdat aan de ene kant denk ik dat er zeker een spanning zit. Hoe verder je mensen het diepe ingooit, hoe onzekerder je kunt zijn. En dat merk ik bij mezelf ook. Hè. Als er soms de weg niet helemaal duidelijk is, daar ga je meer over piekeren dan als heel duidelijk is wat het volgende punt is. Tegelijkertijd is ook die onzekerheid en dat bovenkomen daarna, dat kan voor mensen een trigger zijn. Dus als je die moeilijke taak hebt gehad waarvan je niet wist waar je naartoe ging en uiteindelijk met worstelen kom je boven, zeg maar. Als dat je lukt, dan kan dat een kick geven. Een andere kick dan op het moment dat je het vast uitgelijnde plan tot voldoening hebt gebracht. You need courage to do less. Met andere woorden, het vereist moed om dingen uit je agenda te schrappen. Absoluut. Oh, absoluut. Ik denk dat daar heb je zoveel dapperheid voor nodig om nee te kunnen zeggen. Sommige mensen zeggen wel eens yes equals no. Op het moment dat je ergens ja tegen zegt, dan indirect zeg je nee tegen iets anders. En dat is ook zo. Als je je agenda laat volstromen met andere dingen, dan kom je niet aan sommige dingen toe die je misschien belangrijk vond. Als we zouden teruggrijpen op misschien wel 15, 20 jaar geleden. Waar dacht je toe? Wat waren je gedachten daarbij?
Ik denk dat als je mij 10, 20 jaar geleden had gevraagd van wat is het summum? Wat is hetgene wat je het beste, wat je kunt bereiken? Dat is zou het zijn van zo vrij mogelijk zijn. Zoveel mogelijk kunnen surfen. Wat volgens mij eigenlijk betekende gewoon zoveel mogelijk vrij kunnen zijn en van dingen kunnen genieten. Flexibel zijn. Gewoon vrij kunnen zijn om de dingen te doen waar je energie uit haalt. Ik denk dat ik dat op dat moment had gevoeld. En ik denk dat ik over de jaren heen ook geleerd heb dat als je sommige dingen wil, ja, dan is het soms ook noodzakelijk dat je daar dan andere dingen voor laat. Dus ja, als je zo vrij als een vogel wil zijn, dat kan. Maar dan is het soms wel lastig om dan met mensen samen te werken. Dus dan is het kiezen tussen ambieer je een vrije solistenrol, waarbij je gewoon helemaal doet wat je... Of wil je onderdeel zijn van een orkest. Maar ja, dan zul je er toch ook moeten zijn voor de repetities. Nou, en in die zin heb je natuurlijk fors gecommitteerd hier aan een groot orkest, de TU Delft. En dat doe je met ziel en zaligheid. Kan je het laatste moment daarvan schetsen? Oh ja, afgelopen vrijdag was ik met 2 nieuwe promovendi en een collega uit Utrecht. Was ik op Texel op een strand waar wij de komende 4 jaar metingen gaan doen. En gaan kijken of zo'n strand voldoende sterk is tegen een superstorm. En ik was daar. We waren daar met z'n 4. En wij staan er op het strand. En we hebben de hele dag op het strand daar metingen gedaan. Hebben gekeken. Hebben ons verbaasd over hoe dat strand eruit zag. Nagedacht wat dat dan zou betekenen in de toekomst. En wij zitten daar aan het eind van de dag even wat te eten met z'n allen. En ik denk, ja, van wauw, dit is dus wat ik ook doe als werk. Ik mag met deze jonge mensen mag ik nadenken, mag ik lachen, mag ik werken. Zij gaan naar huis en ik krijg komende week allemaal e-mailtjes van ze. En allemaal, ze bellen me op met allemaal dingen die zij gezien hebben in die metingen die we gedaan hebben. Ja, dat is wel echt goud. Ik ben Mathieu de Schipper, universitair docent bij de afdeling waterbouwkunde.